Station Zwolle. De afgelopen jaren is hard gewerkt aan de nieuwe fietsparkeergarage en het stationsplein. Met de loopbrug over het spoor zet gemeente Zwolle de volgende stap. De loopbrug wordt de verbinding tussen de oude binnenstad en het gebied aan de andere kant van het spoor dat volop in ontwikkeling is. Deze brug is een belangrijke aanjager van de gebiedsontwikkeling van de spoorzone. De brug wordt van hout. Dat maakt hem erg duurzaam. De houten gebogen constructie is goed te zien vanaf het stationsplein. De passerel is voor iedereen toegankelijk. Er zijn 3 liften. 1 aan de noordkant, 1 aan de zuidkant en een lift bij het busperron. De loopbrug wordt 10 meter breed. Hij is ingericht als een opgetilde straat over het spoor, met klinkers, groen en bankjes. Fietsers kunnen met hun fiets aan de hand de brug op. Via een goot in de trap kom je boven en beneden. Of je neemt de lift. De passerel maakt het mogelijk om zonder OV-pasje van de ene kant van het spoor naar de andere kant te komen. De groene en prettige omgeving van het nieuwe stationsplein is doorgetrokken op de brug. Verschillende groenperkjes en bankjes zorgen voor een prettige sfeer en een fijne plek om even te verblijven. Op het midden van de brug komt een waterpunt als kunstwerk. Water krijgt een belangrijke plek op de passerel. Het regenwater voedt de beplanting en bezoekers kunnen het water ook echt zien en aanraken. Via de passerel kom je niet alleen van de ene kant van het spoor naar de andere kant. Er zijn ook genoeg plekken om elkaar te ontmoeten, rustig te zitten of naar de treinen te kijken. Een deel van de trappen aan de zuidkant van de passerel is zo aangelegd dat je er kunt zitten. In de toekomst wordt deze kant van het station een bruisend woon- en werkgebied. Vanaf de brug heb je een prachtig uitzicht over de sporen, het rode gebouw aan de zuidkant, de peperbus en het stationsgebouw in het historisch centrum. Net als in een normale straat heeft de passerel voor de avond en de nacht goede verlichting. Ook de trappen zijn extra verlicht. Bijzonder is dat de passerel een duurzame houten brug wordt. De houten constructie van de brug is van onderaf goed te zien. Deze duurzame loopbrug over het spoor is een waardevolle aanvulling voor de stad. Zie jij jezelf al lopen over deze bijzondere brug?